Meneer Oplaat, u was tot vannacht, 2:15, 2:30, voorzitter van de VVD in Overijssel. Dat is niet meer. Hoe kan dat? Gisteravond of vannacht is het bestuur van de VVD Overijssel teruggetreden naar een verhitte discussie tussen Precisen en Rekkelijken op een algemene ledenvergadering over een procedurefout. Dat klinkt niet helemaal geloofwaardig. In die zin, zo vlak voor de verkiezingen, ja, dan moeten alle neuzen toch dezelfde kant op staan. Een vormfout, een procedurefout, daar stap je toch niet, daar ga je toch niet voor weg. Nee, dat klopt. Maar wat belangrijk is, de Algemene Ledenvergadering heeft de lijst voor de Provinciale Statenverkiezing onder leiding van Monique van Haar vastgesteld. Er zijn wat wijzigingen in doorgevoerd, dat hebben de leden gedaan, dat mag en zo hoort dat ook, dat is democratie. Er kwam nog een laatste agendapunt, dat was de herverkiezing van de voorzitter, dat ging dus over mij. Ze hadden mij gevraagd, wil je nog blijven, nog een periode om dat te doen? Ik heb ja gezegd, ik was van plan te blijven tot na de verkiezingen. Stond er keurig allemaal aangemeld. Tot een aantal mensen opstonden, een aantal mensen die ik nog nooit eerder op een ledenvergadering had gezien van de VVD. En dat waren de Precisen, die zeiden dat er een procedurefout is gemaakt, dat in de statuten, reglement, een huishoudelijk boekje, ik weet niet wat ze er allemaal bij hadden gehaald, instond dat ze 2 maanden van tevoren dit had moeten weten en niet 1 maand van tevoren zoals nu is gebeurd. Nou, er ontstond een enorme discussie. Dan kreeg je een discussie tussen de Precisen en de Rekkelijken. De Rekkelijken zeiden, hou op met die flauwekul, herbenoemen nou, is toch geen tegenkandidaat, et cetera, et cetera. De Precisen hielden vast, de gemoederen werden erg verhit. En ik denk, ja, ik ben geen speelbal tussen de Precisen en de Rekkelijken. Ik doe dit vrijwillig, in het belang van de partij. En als ik als de procedure onderwerp van discussie wordt, dat ga ik niet meemaken. Ik heb mijn bestuur geschorst, bestuur gevraagd even mee te gaan naar achteren. Ik heb aangekondigd dat ik ging aftreden, want dit geneuzel, dat doe ik niet aan mee. Het bestuur was enorm solidair, want we hebben een fijne club. Die hebben onmiddellijk gezegd, dan treden wij ook af. Ik ben teruggegaan naar de zaal. Ik heb ze daar gemeld dat ik ging aftreden, dat ik geen speelbal wil zijn tussen de Precisen en de Rekkelijken. Dat ik een pot bier ga drinken met mijn bestuur aan de bar. En zo hebben we ze achtergelaten. Okay. Maar u had ook over dat probleem heen kunnen stappen in het belang van de partij, op weg naar de verkiezingen natuurlijk. Je kon niet over het probleem heen stappen. Het voorstel was om dan maar uit te stellen naar het voorjaar. Dat was ook prima. De Rekkelijken zeiden ook van prima, doe het toch in het voorjaar. Dan hebben de mensen 2 maanden tijd. Allemaal prima, dat vond ik ook goed. Maar dat vond men ook weer niet goed. De Precisen die wat links of rechts wat op oorlogspad waren. En die zeiden dat doen we niet, want dan zijn termijn is nu afgelopen. Dan mag die tijdelijk geen voorzitter zijn. Ja, ik denk, ja, het is goed. Ik hou ermee op. Ik ga wat anders doen. Ik was van plan te stoppen, maar ik stop iets eerder dan ik gepland heb. Hoofdbestuur in Den Haag is vandaag ingelicht en zij zullen binnen op korte termijn weer een nieuw bestuur het leven roepen. Ja, dit klinkt als een strijd tussen Precisen en Rekkelijken binnen de VVD. Daar kunt u niet blij mee zijn, zo vlak voor de verkiezingen. Nee, ik ben er niet blij mee. Het is natuurlijk ook oliedom om een partij schade te berokkenen op een algemene ledenvergadering zoals zij daar hebben gedaan. Maar goed, dat is zo. En als ik dan onderwerp, of laat maar zeggen, de procedure onderwerp van gesprek word, rest mij maar 1 ding, rust in die partij terug te brengen en terug te treden samen met mijn bestuur. Okay, maar is het nu rustig? Want die verkiezingen komen eraan. Er staat veel te gebeuren en naar buiten toe lijkt het alsof de partij gespleten is. Nee, maar de partij is niet gespleten. De rust is terug, zit even zonder bestuur. De lijst onder leiding van Monique van Haaf is vastgesteld. Dus daar is geen discussie. Het verkiezingsprogramma ligt, het budget is er voor de campagne. Ze is even afwachten op het nieuwe bestuur die daar sturing aan gaat geven. Ja. Verwijt u zichzelf nou iets? Want ja, als voorzitter de boel bij elkaar houden, dat is één van de taken natuurlijk. Is niet gebeurd. Nee, dat gebeurt. Is een procedurefout gemaakt. En kennelijk vinden een aantal mensen het nodig om daar zo'n punt van te maken. En terwijl we vooraf hadden gezegd dat is fout gegaan. Het had geen 1 maand mogen duren, het had 2 maanden mogen duren. Er waren geen tegenkandidaten. Dat kun je als bestuur jezelf verwijten en daar ben ik natuurlijk als voorzitter verantwoordelijk voor dat die fout is gemaakt. Die hadden we gisteravond kunnen herstellen, maar er was een onwil om dat niet te doen. En we verzanden in een discussie, laat in de nacht, rond 2:30. De gemoederen waren verhit, de Precisen en de Rekkelijken die gingen tegen elkaar tekeer. En toen hebben we ingegrepen en hebben we gezegd, we brengen de rust terug, we treden af als bestuur. Ja. Als ik zeg slecht voor de VVD, dit gaat u in Overijssel stemmen kosten, wat zegt u dan? Volstrekte onzin. Je kiest niet een bestuur. Je kiest politieke vertegenwoordigers. We hebben een uitstekende lijst onder leiding van Monique van Haaf. En dit zal totaal geen invloed hebben op de verkiezingen. Je kiest ook een partij waar de boel op orde is. Waar ze op een normale manier met elkaar omgaan, toch? Nou, die partijen kun je bijna niet vinden in dit land. Maar de boel is goed op orde. De campagnegeld is er. Het verkiezingsprogramma is klaar. De lijst is klaar. Alleen nog even een nieuw bestuur benoemen. En dan gaan we er volop tegenaan. Ja. Baalt u ervan?
Ik vind het jammer dat het gebeurt. Het is slecht voor een partij dat het gebeurt, het is jammer.